El recherche samenwerkingsteam está arrestado tras condomínio que o país em reino passina por combater crime organizado. Aruba também conta com um sostém pero para essa Kiko precisamente está na tarefa e como essa aqui tem um lugar nos acerca ao Ministério Público. RST, dus dat staat voor Recherche en Samenwerkingsteam. Dat is zo georganiseerd dat er in Curaçao, als het hoofdkantoor zit, er vestigingen zijn van de RST in de verschillende landen en op Bonaire. En dat hier op Aruba ook een RST-vestiging is onder leiding van Gert-Jan Dekker. En zij zijn eigenlijk voor een versterking van de recherche hier in Aruba. Zij doen, hun taakstelling is in beginsel het doen van grote onderzoeken op het gebied van de drugscriminaliteit, mensenhandel, mensensmokkel, zware georganiseerde grensoverschrijdende criminaliteit. En ze leveren ook kwaliteitsbijdragen aan het, in dit geval Korpspolitie Aruba. Dat is hun primaire taakstelling. RST notoren involucrado via mapa atender por caso de requisito específico como se cumple con el vacina por así uso de RST. Er is een stuurgroep Aruba die beslist over welke onderzoeken gaan we op het eiland doen. Hoeveel capaciteit gaan we daarin stoppen? Hoe lang gaan we dat doen? En wie gaat het doen? En dat kan zijn dat het KPA zelf zo'n onderzoek doet. Bijvoorbeeld een groot drugsonderzoek. Dat de UGC, de Unit Georganiseerde Criminaliteit, dat zou SGC, dat het zelf doet, Sectie Georganiseerde Criminaliteit, dat ze het zelf gaan doen. Maar het kan ook zijn dat er aanleiding is om bijvoorbeeld het onderzoek te laten doen door de RST, als het een onderzoek is bijvoorbeeld met allerlei gevoelige aspecten, zou je dat op die manier kunnen beslissen. Het kan ook zijn dat het een onderzoek is wat veel inzet van middelen en veel kosten met zich meebrengt. Ook dan kiezen we wel eens voor om RST dat te laten doen. Of dat het speciale deskundigheid vraagt. Ook dan laten we RST dat onderzoek doen. Dat is dan een beslissing van de stuurgroep Aruba. Het departamento de recherche e samenwerkingsteam formado por polícia de Aruba, Holanda e Caribe holandês está junto e tem a banda do departamento de Corpo Policial Aruba. Caso por mencionar a ser atendido para RST é o famoso caso de Foxy Lady. O Ministério Público está elogiando o trabalho de RST e está contento que o SACI está tomando lugar.